Jongens, de schipper die staat in de stuurhut. Ik weet dat we de afspraken hebben met, in deze periode met de jeugd en met boten waar geluid aan boord zit. Dat we gewoon uiteindelijk even zeggen, nou hou het een beetje binnen de perken. De basisregel is ook dat de muziek alleen maar hoorbaar is op eigen boot. Ja. En nou, dat vertellen we je dus nu. Nou, en dan hebben we de volgende stappen, maar dat staat hier ook even keurig netjes op het papier. Jij weet het wel. Nou, de snitstreek die vindt niet alle tevredenheid. Zowel op de wal en als onze aanpak op het water. Dat wij hebben het voor ons gevoel goed in de hand. We hebben goed contact met de jeugdboten die nog wat muziek hebben. We hebben goed contact met de mensen op het stadeiland. Ik van de KWS en met alle andere partijen waar we hiermee bezig zijn. En wij zijn wat dat betreft, naast de liedse excessen, dat we zo pas ik even meemaken, ben wij best wel tevreden. Ik wou even langs zij komen voor een alcoholcontrole voor de... Jij hebt goed doorplaatsen. Ja, dus dat is hartstikke goed. Keurig jongens. Dit is voor jou de souvenir. Dat mag je even bewaren voor vandaag. Ja maar, we hebben een sluitmaker. Deze boot kan in ieder geval sneller dan 20 km per uur. En dan is mijn vraag, heeft u een vaarbewijs? Ik niet. Dat heeft u niet? Vaarbewijs, nee. Boot is ook niet geregistreerd. Uitrusting heeft u nog een aantal zaken bij u? Dit is te veel. We halen ook expres de excessen ertussenuit en vooral aspecten die met veiligheid te maken hebben. Want het blijft een snelle motorboot. Daar moet u aan een aantal inrichtingseisen voldoen. Ja. En dat is wel gewoon ook de basis dat je ook s'avonds weer veilig weer terug kunt komen. Hij had een boete gekregen van €230. Dat is voor het net gebruik voor de dodemanskoord, want dat is de basisveiligheid die er is. Had hij al uw boord door een omstandigheid onkunde in het varen of door ooromstandigheden, dan valt de motor uit en dan bloot de boord bij hun. En dat is een van de belangrijkste aspecten. Daarnaast met je altijd niet zo'n rubberboordjes dan altijd een snelle motorboord is. Een redvestje mee dat in ieder geval voor de opvarende broekbaar is als er al wat aan de hand is. Binnen de meesten moet het algemeen goed op de hichte van de regels en ook de prijzen van de boetes, zeg maar, is het? Het gros van de meesten weet het hartstikke goed. En toch ben er een hulper erbij die krijgt toch een recreatiewenning. Of eens een keer even op vakantie. We zorgen dat de liedse dagrecreatie met een rubberboordje en orenboordjes dat het hulpboottarnaam is. Meesten realiseren zich vaak net dat er een hulper de regels op het water hielden. Net alleen de vaarregels, hier in Friesland ik op het Grote Kanaal de stuurboords houden. Maar dat er bij zeker zo'n rubberboordjes en orenboordjes gewoon veiligheidsaspecten om de hoek komen zodra het een snelle motorboot is. Nou, dat zijn belangrijke dingen, want het is een stukje veiligheid. We willen graag dat de meesten in ieder geval jongens altijd weer fatsoenlijk nationaal niet hoesten kennen. En daar gaat het op. Daar heb ik een hulpcampagne voor. Dat heet Hendel je pk's. Die jou een groot stuk uitlees. Net alleen in filmpjes op de televisie, maar ik in goed foldermateriaal wat we samen met de provincie uitbrengen. En dat we daar ook voor beroepen kennen. En deze man die varen nou zonder vaarbewijs gewoon. Wat is de boete daarvoor? Het varen zonder vaarbewijs is €420. Juist de jeugd, dat gaat heel goed. De oerlijst die wij van de muziekboten, van de Snake Week, feestbootgangers, en dan zeg ik wel eens even, die we hier, dat is uiteindelijk dat het minimaal reduceert. Dat het uiteindelijk is dat iedereen weer gewoon in de haven wijzen kan, in alle havens welkom binnen, omdat ze zich keurig netjes gedragen. En kennen ze jou zo langzamerhand, hè? Nou, ze weet dat ik Sibbo heet, dus dat jest vaak ze nu dan onderwijs wel eens even.